Vrienden, ik heb dus een paar weken geleden heb ik een hele belangrijke beslissing genomen. Ja. Want kijk, ik zit nu in de auto en ik ben natuurlijk aan het opnemen, maar dat kan rustig, want ik zit niet achter het stuur. Kijk, dat zit mijn vrouw, die zit achter het stuur. En die beslissing heeft daar dus ook alles mee te maken. Met het feit dat zij nu achter het stuur zit. Want als ik achter het stuur zat, een paar weken geleden nog, want ik ben daar dus officieel mee opgehouden. En dan was je aan het rijden. En dan ineens, dan zat je dus in een rijschool. Herkennen jullie dat? Ja, want dan zit er dus een rijinstructeur naast je. Ja, die. En die heeft commentaar op weet ik veel wat. Dat is, ja, kijk ze even. Maar normaal is het van dit. Want dan is het van, kijk uit, hoor je dat ineens. En dan schrok ik me helemaal de beroerte, weet je wel. En er kwam er gewoon iemand van rechts. En die had ik dus al lang gezien. En dan hoorde je toch de hele tijd naar, kijk, wil iemand inhalen? Ja, dat begrijp ik, ja. Dat er iemand wil inhalen. Dat heb ik in mijn spiegeltje, had ik dat dus al lang gezien. Maar hier, deze rijinstructrice, ja, die komt dus constant met het commentaar. En wat had je dan? Dus dan was je aan het rijden. En dan had je dus na een kilometer of 4, 5 slaande ruzie. Ja. Heen en weer geschreeuw. Van hou even je kop dicht. Ik ben aan het rijden. En bemoei je er nou even niet mee. Zo gaat dat dan de hele tijd in zo'n auto. Dat kennen jullie toch wel? En ik had dat dus ook met deze naast me. Nou, en toen heb ik dus gezegd van nou, weet je, ik heb daar dus volkomen geen zin meer in. Constant die aanwijzingen. Kijk hier, kijk daar, kijk voor je, kijk achter je. Weet ik veel waar ik allemaal moest kijken. Niet remmen, wel remmen, remmen nu. Ja, je mag hier maar 50. Allemaal dat, hè. En daar ben ik nu dus geweldig, helemaal vanaf. Dus, mijn tip luidt. Kijk, je kan twee dingen doen. Je kan blijven rijden en dan heb je constant bonje. Dus ja, dat kun je dus doen. Maar je kan ook zeggen bij jezelf, nou weet je, ik heb hier geen zin meer in. En ik ga gewoon ernaast zitten. Nou, dat heb ik dus gedaan. En ik kan je zeggen, doe dat ook. Geweldige tip van mij. Als je rustig wil rijden, rijd dan niet zelf.